here we go. Hoi mensen, mijn naam is Paula en welkom bij Boeien. Ik heb een afspraak, dus ik ga even snel doorlopen, want ik ben al te laat. Wat else is nieuw? Maar ja, hier ga ik vandaag naartoe. We zijn hier in een professionele studio. Hallo! Want wat jullie net niet hebben meegekregen is dat ik in mijn autootje ben gestapt en ben afgereisd naar Maasbree. En daar gaan we nu programma opnemen, The Look of Glitz and Glam. En misschien kennen jullie dat nog niet, maar dat komt op Omroep PNM, dus zeker even kijken. En ik mocht vandaag mee op me presenteren. En ik zit hier daarom met Bart. Hey. En Bart is hoofdredacteur van Omroep PNM. En ja, Bart, de week van de lokale omroep. Waarom is dat belangrijk dat we daar aandacht aan besteden? Nou, de lokale omroep is heel belangrijk in het medialandschap, omdat lokale omroep zorgt voor het nieuws uit de straat, van onze eigen buurt, van de haarvaten uit de samenleving. En dat is gewoon heel belangrijk. En daarnaast biedt het gewoon lokaal talent de kans om zich te ontwikkelen. En ja, je werkt gewoon in dit geval met ons, met heel veel leuke vrijwilligers. Ja, zeker. Die een heel leuke hobby hebben. Ja, dat is inderdaad leuk om te doen, want ik mag vandaag een dagje meedraaien. Dankjewel daarvoor. Vind ik ook heel erg leuk. Maar we hebben bijvoorbeeld L1. Ja. Is dat dan niet genoeg lokaal? Of waarom moet er dan toch, voor zo'n kleine gemeente als Pelemaas, dan toch zo'n lokale omroep komen? L1 is regionaal en zij bestrijken heel Limburg. En wij als Pelemaas, PNM, kunnen dus Pelemaas vertegenwoordigen. En dat is dus bij jou op straat, jouw buren. Ja. En L1 doet dat toch iets groter. Nou, we zijn even in de auto gestapt. Ik zit hier weer met Bart. Fijn, zo'n chauffeur. Camera op de achterbank. We gaan nu even een plekje zoeken. Want we gaan nog even wat opnames maken. Ik heb al mijn zendertje goed verstopt. In die volle bos haar. Dus yes, let's do this. Kunnen we hier? Nee, want er staat iemand dubbel geparkeerd. Heel fijn. Het regent. Nou, als je haar maar goed zit. En dit is mijn uitzicht. Nou, we zijn weer terug. En we gaan even naar beneden, naar de radioruimte. Hoe noem je dat, Bart? Studio Radio. Radiostudio. Oh ja, tuurlijk. Dus dan gaan we hier naar beneden de kelder in. Zo. Eens even kijken. Moet hier nou ook stil zijn? Nee. Oh, gelukkig. Nu niet. Ik volg haar. Hallo. Ik kom even kijken inderdaad. Hoi. Hallo, hallo. Hoi. Wat gebeurt hier? Nou, een beetje oefenen voor de radio-uitzendingen die vanaf 1 oktober van start gaan. Het ziet er allemaal inderdaad echt gewoon heel professioneel uit. Dat is het ook natuurlijk. Is het ook? Ja. Is het ook? Het moet wel een beetje echt lijken natuurlijk. Ja, klopt. Maar het is natuurlijk van alles wat, hè? PC's, afspeellijsten, de knoppen allemaal. Niet onbekend voor mij, maar toch even oefenen. Nou, heel veel succes. Dankjewel. Gewoon DJ 1 aan. Ja. En dan zet je gewoon hier een plaatje mee aan. Dan vliegt er 1 of 2. Ja. Of weg. Of weg. En wat moet ik hier doen? Nou, dit is de linkerkant. Er staan de microfoons. DJ 1, 2, 3, 4. Dat zijn de microfoons aan deze kant. We hebben nog een multimedia PC die staat hier. Dan kun je allemaal op YouTube dingen opzoeken. Kun je je eigen vlogje nog eens in de uitzending gooien. Ja. Of een opname, dat kan ook. Dat je laat je een opname horen die je al eerder hebt gemaakt. Ja. En je kunt ook nog mensen bellen, dus dan telefoonlijnen. Hoi man! Ja, je kunt beginnen. Heel veel succes! Nou, we gaan niet alleen vloggen, tv maken, maar nu ook radio. Nou, we gaan het zien. Player 2 waar de meeste muziek nou op staat. Oh ja. En kan ik ook een liedje zoeken? Ja. Hoe? Gewoon hier? Gewoon typen. Oh, wacht. Kijk. Oh. Ah, John Mayer natuurlijk. Ja. Hey. En dan is dit John Mayer. Nou jongens, het zit er alweer op. Ik ga weer lekker naar huis rijden. Veel geleerd vandaag. En vooral dat het eigenlijk gewoon heel erg leuk is ook om te doen. Het is een beetje zoals vloggen, maar dan iets meer gepland en iets minder, zeg maar, tegen jezelf kletsen. Maar goed, ja, de lokale omroep is dus eigenlijk best wel boeiend. En wat ik vooral heel erg leuk vind, is dat mensen dus ook, ja,
zoals ik, dat je gewoon een platform hebt waar je dingen kunt uitproberen, waar je talent kan ontwikkelen, waar je dus van vlogger naar presentatrice kan doorgroeien of radiomaker. Ik denk dat ik daar niet zo voor geschikt ben, maar ik hoop dat jullie weer een leuke aflevering vonden. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond en vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij een nieuwe boeien. Doei!